wat heeft het eigenlijk ezelen? Het wordt hij ezeltjes verhandeld of zo? Ja, daar is de geschiedenis nog niet ganz goed. Er zijn verschillende uitgaves geweest over de ezelenmarkt. Maar het schijnt van het ezelen, van het sloon, van de leerlooiers of de stoffen, daar zou het kunnen van afstammen. Maar in ieder geval, ezelen zijn er niet verhandeld geworden. Dat is een zaak die duidelijk is. U staat dat ezeltje eigenlijk op de Luregraaf en niet op de ezelenmarkt. Wie zit dat? Dat is ook nog niet geschiedenis geworden. Want het ezeltje is dus gemaakt geworden. De wethouder Giebels heeft dat toen komen plaatsen. Maar eigenlijk, veel als bewoners hebben we er niet zoveel van metgekregen. De ene keer wordt dat ezeltje geplaatst en dat was het. En toen hebben veel gezegd als bewoners, ja met Tinks en hij wordt verkeerd, je moet op de ezelmarkt staan. Maar in het drukke verkeer natuurlijk inderdaad, ja, is dat toch een beter plek. Hij als tot ze op de ezelmarkt hadden gezet, want daar hadden ze wel dik omgebaren. En je woont hier al meer dan 50 jaar. Kunt je nog rappelleren wat hij vroeger allemaal was? Ja, eigenlijk zoveel is niet veranderd. Alleen dus het Bonnefantenmuseum. Met de opkomst van de universiteit is het dus ook drukker geworden. Het was vroeger ook rustiger. Maar het Bonnefantenmuseum, het aanbouwen nog van de muziekzaal, van de toneelacademie, dat heeft allemaal toch meer lui naartoe getrokken en tot het bedrijviger is geworden. Maar voor de rest ja, is het toch wel hetzelfde gebleven. En dat markant gebouw met die grote poort, wat was dat vroeger? Dat was de poort van, ja, wat velen kennen, dat was de poort van Graf. Dat was een hele grote poort, zal ik zeggen, daar wordt van alles opgeslagen. En de familie Graf woonde daar. Men suggereerde ook dat er ons geslacht is geworden, maar dat weet ik niet. Dat zou wel kunnen. Verweten wel dat de jongens van de familie Graf op het slaghuis werkten. En dat die dan ons met een bunkje vlees naar huis zou komen en dan merken. En dan hadden ze soms het geval een kannetje geloerd en dan kregen ze van merken op het zo niet meer. We zien dat schoen wit pand. Wie woonde hij vroeger? Wat was hij vroeger? Vroeger was dat het pand van de heer Hustings. De Hustings van Zijp en hij had zelfs een industrie had hij in de Lurenstraat. Maar de Lurengraaf moet ik zeggen, maar nu is hij dus naar Bosselveld vertrokken en is de industrie uit de binnenstad verdwenen. Ja. Nu was hij vroeger op de echte ezelenmarkt een heleboel middenstand, zeg maar. Kunt je dat nog even rappelleren? Ja, de middenstand zien toch hoofdzakelijk de cafés geweest. Hè. Maar gans vroeger daar nog even voor de jaren 60 of rond de jaren 60 hadden we dus nog een groentewinkeltje van de Raadzaar. We hadden nog een schoenmaker aan huis, zeker hier Florax. Die maakte nog de scheuntjes. En ja, dat is dan zo geweest. Hij op de hoek, dat klein huisje, hadden we nog een vrouwtje, dat was de naam het paraplu-vrouwtje. Dat kost misschien soms een paraplu laten maken. Dat was toen nog de moeite waard, alhoewel niet meer natuurlijk. En als hij dan stoon, in het duistere of in het licht, dan fluisteren weer tegen de engel van mijn streek. Hij bij de ezel van brons en niet van vlees, bewaar een stad naar haar ezel en haar geest.